Hallo allemaal, hartelijk welkom bij weer een video over laser engraven en wel de Ortur Laser Master 2 15 watts versie. Ik heb de machine nu een goede anderhalve week, iets in die geest, anderhalve week, ja denk ik. En ik moet zeggen, ik ben bijzonder in mijn nopjes met het apparaat. Het is een geweldige laser engraver. Mits je er op een verstandige manier mee omgaat. Dat moet ik er gelijk bij zeggen. Ik wilde deze video eigenlijk even aangrijpen om even wat dingen te laten zien. En dit is niet alles wat ik gemaakt heb. En ik wil er ook gelijk bij zeggen dat niet alles gelijk de eerste keer lukte. Sommige dingen mislukken omdat je de techniek onder de knie moet krijgen. Soms gaat het zelfs om het materiaal. We gaan straks bijvoorbeeld tegeltjes zien. Dat noemen ze de Norton methode. Met witte verf beschilderd, dat zijn ook witte tegels. Maar door het laseren wordt in feite die witte verf die wordt geëtst in de tegel. Alleen, je hebt natuurlijk verschillende soorten witte verf. Je hebt grondverf, je hebt hoogglans, je hebt zijdeglans. Nou, bijvoorbeeld het uitvinden van welke verf nu het beste is en welke snelheid dan. En misschien wel in welke richting gelaserd, horizontaal of verticaal. Al dat soort dingen komt aan bod. Dus geloof vooral niet dat de dingen die ik je heb laten zien, dat dat allemaal zonder mislukkingen gegaan is. Sterker nog, ik denk dat de prullenbak een aantal objecten bevat die simpelweg mislukt zijn. En ik kan dan vooral noemen, bijvoorbeeld, ik ben bezig geweest om te proberen te gaan lezen op acryl. Maar daar is echt nog iets meer werk voor nodig voordat ik dat voor elkaar krijg. Dus acryl is me nog niet gelukt, dat gaan we ook nog niet zien. Ik ga met het simpelste materiaal beginnen. Simpelweg hout. Ik heb daarvoor bij de Gamma 3 mm dik timmerhout gekocht. In een plaat van, ik dacht, ik weet eigenlijk niet eens, iets van een meter bij 60 centimeter of zo. Zoiets in die geest of zo is dat, geloof ik. 3 mm dik. Het is het soort hout wat zelfs snijdbaar is op de Ortur. En dat kun je natuurlijk laseren. En naarmate, nou is het bij laseren zo, dat kan ik je ook gelijk alvast vertellen, is dat eigenlijk de twee. Er zijn drie key componenten. De ene is het materiaal waar je op wil laseren. Nou, oké. Dat maakt natuurlijk heel veel uit. Maar daarnaast wordt het bepaald door power en speed. Oftewel door de sterkte van de laser. Dus hoeveel procent laat jij de laser branden. En met welke snelheid laser jij nu. Nou, je kunt je voorstellen dat als jij heel langzaam, dan wil zeggen dat die brander dus lang op datzelfde oppervlak blijft, want hij is langzaam. En de branden hoog is dat je verbrande oppervlaktes krijgt bijvoorbeeld. Het hangt dan weer van het materiaal op, maar bij dit hout bijvoorbeeld wel heel sterk. Nou, dan moet je dus gaan uitvinden van welke speed, welke power. En soms is die speed dan een beetje te langzaam, dus dan misschien moet je dan die speed omhoog. Maar dan moet je ook je power misschien ietsjes omhoog, want anders dan klopt dat niet. Nou, dat is eigenlijk het spel. Het spel van speed, power en materiaal waarop je aan de gang bent. Het eerste wat ik gemaakt heb, en dat was gelijk een succes. En ik ga hem laten zien. Er staat natuurlijk een spiegelschrift, dat is wel heel vervelend. Maar wat er staat is Rijkerswoerd Arnhem, dat is zeg maar de wijk waar ik woon. En dit is een landkaart. En dit is niet een landkaart die je ergens gedownload hebt of zo. Nee, je kunt, en daar zijn heel veel videofilmpjes over, dus ga gerust ook op YouTube kijken met wat er allemaal kan, ja of nee. Dat is gewoon de mogelijkheid om op een bepaalde website een bepaald gedeelte van een Google Maps kaart te gebruiken, daar een heleboel dingen weg te laten, zoals bijvoorbeeld straatnamen en points of interest, zoals restaurantjes en dat soort dingen meer. Ja, door dat allemaal weg te laten, wordt die kaart een stuk vereenvoudigd. En door dan de juiste instellingen en alles mee te geven, dan kan je dus zeg maar gewoon landkaarten maken, zoals deze landkaart die we hier zien, van elke plek op de wereld waar u maar wilt. Deze is dan toevallig van de wijk waar ik woon. Heel leuk project. En ik denk zeer zeker ook als je dat zou willen. Ik wil dat misschien wel, maar ik ben daar voorzichtig mee. Maar het zou ook heel goed verkoopbaar zijn. Laten we dat even voorop stellen. Dus dat is één. Het tweede, wat op datzelfde hout. Dat is eigenlijk een project dat heb ik gisteren gedaan. En je zult zeggen van, hey, weer een landkaart. Maar ja, maar dit is een bijzondere. Wat erboven staat, is misschien niet te lezen, maar ik ga het je wel vertellen. Daar staat Arnhem-Zuid, eind 1944. Ik vond een plaatje van een oude stafkaart. Van de stad Arnhem. En die stafkaart die stamde uit november 1944. En dat is een bijzonder moment, want in september 1944 heeft de Slag om Arnhem plaatsgevonden. En dat is op dit plaatje ook te zien. Ik kan je dat niet zo laten zien. Maar
De Rijnbrug waarom gevochten is, is namelijk weg. Die is namelijk kort na de slag om Arnhem door de geallieerden gebombardeerd. Zodat de Duitsers het niet konden gebruiken om zeg maar, met zwaar materieel aan de overkant van de Rijn, daar waar zo'n beetje de Amerikanen en de geallieerden dus allemaal zaten, een offensief te beginnen. Dat was de achtergrond daarvan. Die kaart is wel wat lastiger. Het ziet er ook wat minder mooi uit als de kaart die we als eerste zagen. Waarom? Omdat dit een afbeelding was. En die afbeelding kan ik verder niet bewerken. Ja, die kan ik wat contrast meegeven en wat contrast veranderen. En die kan ik wat helderheid en wat gamma. Maar ik kan hem in feite niet bijvoorbeeld teksten eruit laten. En zo is op deze kaart dan ook, zijn dus ook teksten te zien. Ik zal hem iets dichterbij houden. Ze staan in spiegelschrift voor je, geen zorg. Dat heeft gewoon te maken met het feit dat dit camera als het ware andersom gebruiken. Dat filmt wat makkelijker, want dan zie ik wat ik aan het filmen ben. Dat is ook een mooi voorbeeld. En hier krijg ik in de Nextdoor groep, dat is de buurt-app zeg maar, krijg ik ongelooflijk veel reacties op dat ding. En dat is, alleen ik vind zelf vind ik het kwalitatief niet goed genoeg. Ja, de kaart is kwalitatief goed genoeg, maar om te lezen is het vrij lastig. Maar desalniettemin toch leuk. Daarnaast, ik kijk veel video's op YouTube. En met name van de Louisiana Hobby Guy. Dat is de LA Hobby Guy, geloof ik. En die vertelt dan verhalen dat hij zeg maar, heel veel opdrachten krijgt. Bijvoorbeeld om recepten op hout te lezen. Of een leuk briefje wat ooit iemand kreeg. En dat kan je natuurlijk ook met songtekst te doen. Dit is een songtekst van Reinhard May. Weliswaar weer een spiegelbeeld. Het lied heet Zomermorgen. Maar het is werkelijk fantastisch als je ziet hoe dat eruit komt op een plaatje van 20 bij 20 centimeter. Dat is echt onvoorstelbaar. En dit kun je dus bedenken wat je maar wil. Hè? Als jij als grootouders een leuke verjaardagskaart van je kleinkind hebt gehad met de tekening en alles erop, geen enkel probleem. Daar maken we een foto van. We gaan het traceren in de software. En vervolgens kunnen we het lezen. Het is niet te geloven, maar het kan allemaal. Dus een plaatje met simpelweg tekst, in dit geval een songtekst, echt heel mooi eruit gekomen. Vanuit daar ben ik naar een tweede object gegaan en dat was dat ik gezien had dat je ook foto's op canvas kon maken. Dan had de Action die had mooie plaatjes, 25 bij 25 centimeter met canvas. En voilà, een foto van mijn kleindochter. Het is niet te geloven. Hoe mooi dat apparaat dit allemaal kan. Ik vind het werkelijk onvoorstelbaar. Ik heb opnieuw geprobeerd canvasjes bij ze te krijgen, maar ze waren uitverkocht. Dus ik moet weer even wachten ermee. Ik heb er drie, had ik er. Eén heeft mijn dochter dan met een foto van mijn kleindochter en mijn vrouw. De andere gaat dus mee van het weekend naar Oostenrijk. Met de familie van Oostenrijk daarop. De andere blijft hier, want dat is mijn kleindochter. Wat ook altijd aangeprezen wordt in dat soort projecten is bijvoorbeeld het werken met lijsteen. Lijsteen, kan dat ook dan? Ja. In de Action hebben ze onderzetters lijsteen, 10 bij 10 centimeter. Let op, het is weer een spiegelbeeld, dus geen zorg. Maar dit is simpelweg gelaserd met ons bedrijfslogo, ook het poppetje wat daarbij hoort. Dat kun je hier aan de linkerkant van het scherm zien. En daaronder de tekst, een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Prachtig. Overigens had ik deze lijststeen van tevoren wel met een blanke lak gelakt. Ik had drie van die lijststeen onderzetters gemaakt. Eentje onbewerkt. Verder prima geworden hoor, niks mis mee. Verder dan eentje eerst gelakt en dan gelezerd. En eentje eerst gelezerd en dan gelakt. Nou, de methode van eerst gelakt en dan gelezerd is eigenlijk de mooiste. En misschien moet ik hem zelfs nog wel een keer eroverheen lakken, maar dat heb ik nog niet geprobeerd. Maar dat is deze hier dus geworden op gewoon normaal lijststeen. Ook als je lijsteenborden zou hebben voor een restaurant, is dit absoluut leesbaar. En dat is niet moeilijk, want hier hoef je bijna niets voor te doen. Echt niet normaal. Wil je hier afbeeldingen op gaan lezen, dan moet je ze in het negatief zetten. Dat moet je even van uitgaan, dat als je iets op zwart gaat lezen, en dat moet een afbeelding zijn, dan moet je het in het negatief gaan doen. Nou, en dat is dan ook gelijk de volgende die ik ga laten zien, want dat was er eentje die is het negatief gedaan. Dat namelijk is een gravure van online, ik ga proberen hem goed in beeld te brengen, dat is iets beter, van de stad Arnhem. En dit is wel een lang proces, want hij doet elk lijntje. Je ziet ook niet echt de lijststeenkleur meer, maar dat komt omdat het een afbeelding is. En afbeeldingen doen echt elk lijntje laseren, zeg maar. Waardoor je heel veel
van de oorspronkelijke leisteenstructuur, tenminste althans bovenop, kwijt bent. Maar wel fantastisch mooi resultaat, staat Arnhem. Toen ik dat zag, toen dacht ik ook gelijk van, joh, dit zou je toch ook op andere manieren moeten kunnen doen. Want kan je dit dan niet bijvoorbeeld ook doen op tegels? Tegels is ook zo'n project wat heel veel gebruikt wordt. En daar heb je eigenlijk twee technieken voor. Ik heb er pas één geprobeerd. En ik zal ook uitleggen waarom. Wat ze doorgaans gebruiken zijn witte tegels, maar je kan ook lichtgrijs. Matte tegels werkt ook heel goed, heb ik gezien. Want ik heb een oude matte tegel gebruikt die we zelf hadden. Dat is een beetje matte kleur, geen glanskleur. Werkt ook fantastisch. Maar wat je doet is, de meest mooie methode, dus de Norton methode, is zeg maar zo'n tegel. Dus met verf bespuiten. En ik zei al, je hebt verschillende soorten verf. Je hebt grondverf, je hebt hoogglans, je hebt zijdeglans. Het beste werkt hoogglans of zijdeglans. Eigenlijk zijdeglans wat mij betreft. Ja? Je spuit daar een egale laag overheen. Eén keer horizontaal, één keer verticaal. En je hebt een mooie egale laag verf op je tegel. Van tevoren wel even de tegel met alcohol of met aceton schoonmaken eventjes. Als je dan gaat laseren, dan wordt zeg maar die verf die wordt als ware geëtst in de keramiek van de tegel. De eerste keer dat ik dat deed, want ja, ik moet natuurlijk alles proberen. Dat is ook leuk natuurlijk, laat ik dat vooropstellen. Dat was er een met een tekst over mijn hond die wij helaas in maart hebben moeten laten inslapen. Dat is dus die matte tegel. De hond is er niet zo goed uitgekomen, maar dat heeft ook heel veel te maken met de afbeelding. En die, die hond was namelijk wit. Dat wat je etst is ook wit. Een beetje moeilijk, niet? Maar voilà. Dit is onze Jack Russell. De tekst daarop is Spike, we missen je. Heel mooi geworden, maar het kan mooier. Dat kan ik je vertellen. Na wat mislukkingen, want ik wilde natuurlijk mooier. Ik had glanzende tegels gekocht, goedkope glanzende tegels. Ook, sorry, maar het is niet duur. Gamma, 44 stuks voor nog geen 7 euro of net 7 euro. Dat is eigenlijk niks. Nee? Tijdens 25 cent of zo voor een tegeltje. Nou, oké. Daar kan ik van wel leven. Dat is natuurlijk het probleem. En daar had ik moeite op. Ik kreeg daar niet zulke geweldige afdrukken. Of totdat ik op een gegeven moment ben gaan experimenteren met settings en met verschillende verfsoorten. Dus nou, het resultaat met zijdeglansverf. En dan is dit een plaatje van het Duivelshuis in Arnhem. En je ziet, dit is werkelijk fantastisch. Waarom gebruik ik nu deze methode? Er is een tweede methode. Die tweede methode voorziet bijna in hetzelfde proces. Schoonmaken van de tegel, witte verf eroverheen. En als die witte verf gedroogd is, dan zwarte verf eroverheen. Ook in diezelfde soort laag, horizontaal, verticaal. En wat je dan doet, is in feite het zwart eraf laseren. Je zet dan een zwart kader met daarin de witte afbeelding. Dat kun je overigens ook met, hoeft niet met witte verf, dat kun je met blauwe verf, met rode verf, met groene verf, bedenk jij het maar. Dus als jij een wat futuristische afbeelding wil maken, dan kan dat ook. En het kan zelfs, en dat is wel iets wat ik wil proberen, stel je hebt de onderkant is een kustlijn, daarboven zit de zee en de lucht. Dan zou je zeg maar banen in verschillende kleuren kunnen schilderen en dan helemaal afdekken met zwart, dan laseren en dan heb je dus zelfs een multicolor afbeelding. En dat heeft te maken met het feit dat zeg maar de laser de verschillende grijswaardes met verschillende powers lasert. En daardoor zal hij het ene grijswaarde met, ik noem maar iets, 30% en de andere met 50%, waardoor hij zeg maar dieper doordringt door de verf heen en dus in de andere kleurrange terecht komt. Alleen het nadeel van die methode, en dat is waarom ik hem niet gebruikt heb. Het nadeel van die methode is het blijft verf en als je daar aceton op doet, dan wrijf je uiteindelijk gewoon simpelweg die hele tegel schoon en dan is er niets over. Dus de hele afbeelding is weg. Ja, want het blijft verf en verfverdunner en dat soort dingen hebben daar natuurlijk een effect op. Nou, bij deze methode, bij die Norton methode, niet. Hier wordt werkelijk de ets in de tegel en door... Ja, doordat dat wit verhit is, zeg maar, is dat eigenlijk helemaal vast komen zitten. En dit gaat er dan ook niet af. Dit kun je krassen wat je wil. Dit is onuitwisbaar. En natuurlijk fantastisch. Nu zagen we net dat afbeeldingje van Arnhem. Weet je nog, op die lijsteenplaat, deze? Oké. Nou, die hebben we natuurlijk ook dan dus op een gewone tegel. Ja, het is eigenlijk te gek voor woorden. Ik heb hem in de Facebookgroep Oud Arnhem geplaatst. En ja... Mensen wilden weten hoe ik aan die tegel was gekomen.
Gewoon, ik vind het niet te malen. Het is, ik ben niet super creatief, maar je wordt er creatief van. Laat ik dat voorop stellen. Geweldig resultaat. Nog een voorbeeld van een tegel. De laatste die ik laat zien. Er zijn er nog wel wat meer, maar dit is de laatste die ik laat zien. Mijn dochter. Ik zei al, ik heb een kleindochter. Daar heb je een foto wel eens van gezien. Dat is Vera. En ja, nou. Mijn dochter wilde graag een sterrenkaart en een geboortehoroscoop voor Vera hebben. Nou, de geboortehoroscoop laat ik je niet zien. Maar die sterrenkaart van Vera, daar staat dus bovenin Arnhem-Rijnstaten, de geboortedatum en tijdstip. En onderin de coördinaten met de sterrenkaart van dat moment. Het is waanzin wat je allemaal met die laser kunt doen. Deze had trouwens ook twee pogingen nodig. Want je kreeg het aangeleverd in zwart met witte sterren erop. En dat heb ik geprobeerd. En mijn dochter zei, oh, geweldig. En ik dacht van, vind die mooi. Dus ik heb die afbeelding in het negatief gezet. En dat leverde dan het resultaat op wat u net zag. Nou, het laatste. Maar er zijn nog veel meer dingen. Hè? Want ik ga me straks ook nog bezighouden met het etsen van glas en dat soort dingen meer. We moesten iets van een bordje voor op de deur hebben. Dit gaat hem niet worden hoor. Dat is niet helemaal gelukt. Met name verfmatig niet. Maar het is niet te geloven wat zo'n laser allemaal aan kan. Deze is geschilderd ook goudkleurig. Dit gaat niet op dat goudkleurig, maar dat was eigenlijk een beetje het beste wat ik zo'n beetje had laten staan om hem mooi eruit te laten springen. Alleen dit is waaibomenhout. Dit is hout wat ze in de bouw gebruiken. En als dit vervochten gaat worden, wordt niks. Dit moet ik dus gaan doen op eiken of op beuken. En ik heb hier nog beuken liggen. Ik heb zelfs nog een plaatje eiken liggen. Eiken lijkt me wat donker hiervoor. Misschien beter op beuken of zo. Maar goed, in elk geval, ook op gewoon hout dus. Hardhout, geen enkel thema. Ik heb voor mijn dochter een naamplaatbordje voor bij de deur gemaakt. Wilde ze graag hebben. Ja, is gewoon perfect. En je kunt eigenlijk niet mis. Zolang je maar, zodra die laser loopt, niet in de buurt komt van hem. Is er niks aan de hand. Is één ding wat ik wel heb moeten doen trouwens. Ik heb een sticker op de laser moeten plakken van, let op, hoogte instellen. Ik namelijk vergeet regelmatig op de hoogte in te stellen. En dat is me al een paar keer komen te staan op een mislukking. Daardoor. Zo zie je dat je nooit te oud bent om te leren. En zeker nooit te oud om plezier te hebben. Ik hoop dat je het leuk vond. Tot een volgende keer. Daar.